Ja, dat plaats van wel. Maar weet het net, hè. Maar ik ben altijd zo, ik ben wat, weet je of dat na is, hè. Maar al je hut geeft. Ik kan net gewoon, ik met een vrouw de keuring, ik kan net zwaren. Maar het, snel. Dit is mijn locatie, ik ga je heel mooi zien. Het is een gerechtsgebouw. En mijn Heidi zit op het zeiland en die had er al 50 jaar staan. Een gouden plek. Gouden plek. Mooi in het midden van het zeiland. Hoe vies is het om te dwalen? Nou, leuk. De verzinnen is er goed aan. Dan heb je er een bal van krijgen. En was dan al letter zelfs het blommenverkeer per worden? Ja. Nou heb je hart zien plakje. Jo hebben hier een mooi plakje. Kan het zo wezen dat Andries junior haast en ik nog een plakje had hier? Dat zou heel mooi worden, maar mijn huid 25 hier, dat hij zien, ja, dat zou kennen. Dat zou kennen. Hoe het zien hier. Dat zou heel mooi worden. Nou, mooi. Super mooi. Dat vind ik geweldig. Super. Geweldig. Nou, dat weet ik niet jong, hè? Even rustig, hè? Ik ben op leeftijd. Rustig aan. Rustig aan? Ja, wel. Maar je bent net echt van rustig aan ingegrepen. Dat ken ik niet. Nee. Alles met het. Maar je bent nou toch op een respectabele leeftijd dat het al wat rustig aan kan, of niet? Ja, dat ken ik wel, maar dat doe ik niet. Ik wil gewoon trouwen. Ja. Ik ken het net. Ik ken het op een bank zitten of op een bank leven of zo, dat lijkt me net. Je had niet een levensmotto. Ja. Ik zei, je moet hard werken, En veel drinken. goed eten, Heel veel pruttig drinken, maar geen water. Ja, dat mag Ja, is je dat het? Dat bedoel ik. Later is leer, die zei, dat mijn man. Hard Dat heb ik werken. al gezegd, hier is hard werken. En, Per cent wat je en dan mag je geen opnemen. ja. Ja. Dat mag hè. Maar hoe mooi is dat hij er nog bij is? Super. Ja. Het is uniek. Ik denk dat de oudste koopman van Nederland is. Hier de wijze, je er maar winkje en dan vreest dan dan je er maar naar naar Grens. Zo, Beppe. Dat gaat er mooi uit zijn, dat gaat er mooi weer betekenen. Van Beppe dan hoeft er mij. Ja. Beppe is bleer, hij is bleer. Ja, dat ben je bleef. Ja. Beppe zit beter voor bij. Ja. Nou ja, 21 juni wordt er 85. Dat ga ik wel. Ja. Ja. Daar ben ik net bang voor. Niks verloren in dit zien hier, wel. Hij een beetje gruddel, maar dat houdt ik wel op. Ja. Hey, maar is het nog heel tijd in de bloemen? Nou, ik werk nu haak een vaste baan in de bouw, maar, In de bouw? Oh, maar in bloemen? alles is nog mogelijk, want uw spaken die kan van het schip houden en dan is er toch mijn oerpaken te vregen dat er de bronhonden in wil. Dat die ik van het schip die hond al in. Dus hij die had eerst altijd als groenwerker bezig geweest, die is ik pas wetter erin in. Dus alles is nog mogelijk. Er is nog hoop. Maar er is iets minder met de bloem. Zeg Ik maar, ga maar er wat dan. minder mee. Ja. Ja. Hey, en samen met paken? Dat vind ik geweldig. Vertelt hij hoe het moet? Of, Nou, hij vertelt vaker goed net, maar Ja, wie ben maar de hele huishouding. Ja. Mijn zoon en mijn zuster en mijn schoonzoon en mijn dochter erbij. Ja. De twee A's ben hier. En dat Ali, Andries en Andries. En wie zijn verder op een stoep van het gerechtsgebouw. wat vies ervan dat hij dan in de bouw zit? Nou, dan maak ik me met zichzelf vinden wat er. Ja. Mijn jongste dochter, die is wel geboren voor de handel. Die thuiskomt van duizend werk af. Die weet precies wat er van het helemaal mist. Ja, dat is wel. Die, als ik wat keep, dan zou ik zeggen, dan zeg ik nooit zeggen wat mooi. Die spreekt eerst uit wat gaat het kosten. Ja. Reist hij een beetje tussen die man? Ja, machtig mooi. Ja, als ik vreedvrij ga, dan ga ik altijd maar naar het werken. Nou, dan zit Paken nog komt te zwaaien. We nou ook, ik hoop dat ik rechters erbij ben op mijn 84ste. Dat zou mooi wezen. Etiketten, heel mooi naar voren. Zo. Ik heb hartstikke goed bij zijn. Hartstikke leuk. Ja. En hij luistert ik al een beetje naar die. Ja, ik zei ik wil wat blompad, maar nou, die houden dit hier ik mijn naam. Dus hij luistert wel wat. Dan bloedt het ook leuk, toch? Ja, dat is ik zo. Ja. En als er net naar me luistert, zei hij ook net mij.
Antanes dat we voor 12, 15. En gaan we een tientje. Net dus dit wel, dan mensen al die % in de bos. Maar de prijzen worden dan nog bepaald. Ja, dat Nou, als je- meestal weten we dat. Meer weten we wel, maar we moeten een beetje oppassen aan de rest. Hè? Oh ja. Is het al even om de heen en shoot? Ja, we hadden de prijzen helemaal Ja, zo. ja, Het is al ja. hier gelijk en maar iedereen had zijn eigen klanten. Nou, hij was een beetje doorkeper, denk ik. Ben. Ja, hier is altijd een beetje, hier raakt het zijn barrel ervoor bij en dat ik naar het hier. Maar kun je de som wel een beetje loslaten dan in de zaak? Of wil je... Ja, we hadden zalen natuur, hè. Oh, ja? Ja, Zalen natuur, ik weet ook niet. bosballen delen. Weet 2 jaar, 3 jaar in, weet dat we een beetje trammeland op afsluit. Ik zei, zet me er maar uit. Ja, dat kan gebeuren hoor. Ja. Ja, maar we hadden meestal discussie over water aan. Ik doe altijd, ik doe van zo weinig mogelijk water op het bloeiende spul en ja, het man zei van pomp vol dat spul. Ja, dat zijn de discussies. Ja, water. Ja, dat bloot ik zei, ja. Ja. Je had één gelok, dit is zijn oordeling en mijn oordeling is daar, dus we hebben iedereen zijn eigen oordeling. Nee, dus geen discussie mogelijk. Ja, zoek ze maar even uit. Hier moet je wezen. Ja, bedankt, hè. En het gaat al wat keer, hè. Ja, bedankt. Ja, die bakje, hè? Moet maar een wedstrijd worden voor wat maakt me niet uit. Dat vind ik geweldig. Dat is mijn hobby. Ik kan hem al leren 5 terug. Hoop ik. Nou, ik weet het niet. Het lukt. Kom over 4 weer. Ja, dat ben ik de man. Ik hoop het. Dat vind ik hartstikke goed.